In opdracht van Centraal Beheer Zakelijk presenteer ik de serie Gouden Duo's, waarin ik in gesprek ga met ondernemersduo's. Hoe is hun samenwerking ontstaan en wat is het geheim van hun succes? Wat is hun gouden formule? In deze aflevering van Gouden Duo's praat ik met Rocco Chin en Mark Harmens van Stanislaus Bruskovic. Van harte welkom. Voordat we gaan praten over het bedrijf en met name over jullie samenwerking, zeg maar, als team, hebben we een paar stellingen bedacht om even een beetje op te warmen, zeg maar. Dus begin ik met jou, Rocco. Winst of groei? Groei. Groei. Klant of medewerker? Allebei. Dat mag niet. Moet kiezen, dat doe ik toch. Ja, dat is lastig, weet je. Je hebt medewerkers nodig om goede klanten te kunnen bedienen. En je hebt klanten nodig om uiteindelijk medewerkers te kunnen houden. Dus dat, ja. Dus je kan niet kiezen. Zou jij kunnen kiezen? Nee, ik denk dat het werkt allemaal samen. Hè. Ja. Het is een eenheid. Dus. Ja, hoeveel mensen hebben jullie? Ja, goede vraag. Ik denk ik denk deze zomer 50, denk ik. Op de payroll, echt? Ja. Ja, niet allemaal fulltime. Dus nee, oké. Ja, 50 mensen. En jij hebt winst of groei, zeg je groei? Ja. Want? Ja, nou ja, dat zal straks misschien ook nog wel een beetje naar voren komen. Ik ben niet zo van de cijfertjes, van het geld verdienen. Ik ben meer van het leuke dingen doen. Ja. En inderdaad wel groeien. En het hoeft niet enorm groot te worden, maar je zult toch wel een keertje wat schaalvergroting moeten krijgen. Ook omdat wij zelf bier brouwen. Jij bent niet van de cijfertjes, jij wel dan? Nee, ook niet. Oh, mijn hemel toch. Nee, ja. Wie, heb je wel iemand die van de cijfertjes is dan? Ja, sinds kort hebben we dat. Ja, want er is een derde iemand toch? Eigenlijk, Waldo las ik. Ja, klopt. Ja. Want leg eens uit, want hoe ziet de directie eruit? Nou, feitelijk doen we dat. Zitten we met drie aandeelhouders. En ja. Misschien moeten we dan even bij het begin beginnen van hoe we elkaar kennen. En, ja, begin daar maar eens mee. Ja, weet je. Misschien kun je ook alle vragen stellen. Dat is net zo goed. We doen gewoon een verhaal. Ja, precies. We misschien alle vragen beantwoord. Ja, maar vertel. Begin bij het begin. Nee, we kennen elkaar al vanaf de kleuterschool. Hè? Ik weet dat hij aan de hand van zijn moeder huilend binnenkwam. Dat hij erachter gelaten werd. Dit knippen we eruit. Nee, dit komt erin. Vertel. Dus toen al was het een jankbal. Ja. En dan, dus toen al. Zijn jullie even oud? Ik ben twee of drie maanden ouder geworden. Oh, oké. Ja. En dus zeg maar kleuterschool, lagere school, middelbare school, 16 jaar samen gevoetbald. Niet dat we nou zeg maar best friends waren. Weet je, we konden goed met elkaar opschieten. Uh-huh. En dan ga je studeren of wat er dan voor doorgaat in ons geval. Ja. En dan kom je elkaar af en toe nog eens tegen van even bakkie doen of kom even keer langs. Dat komt er dan nooit van, want je hebt op dat moment niet iets gemeenschappelijks. En ik ben eigenlijk zeg maar de marketing reclame kant opgegaan. Ja. En had ook een hoop dingen gedaan in het bier. Dus we hebben bij Ros veel retail marketing gedaan. En zo voor Grols en ook voor Heineken. En op een zondagmiddag was ik met vrienden en mijn vrouw in Roombeek. Hè, de oude wijk van de vuurwerkramp in Enschede. Waren we daar een beetje aan het wandelen. Was een klein bierfestivaletje. En dan kwam Rocco, die kwam daar aan. Die zegt, ja, ik ga iets doen met bier. En jij doet hier toch iets met reclame of zo? Ik heb een poster nodig. Kun je me helpen? En hele verhalen had hij. En nou goed, aan de bureaukant komt natuurlijk een hoop luchtfietsers voorbij. Ja. Dus ik had zoiets van, ja, weet je, ja, prima heb je, vent. Heb maar, je weer zo'n luchtfiets? Ja, jaren niet gezien. En de meeste zeg je van, nou, weet je, betaal maar gewoon je factuurtje. En dan is het idee en al het groot succes is dan voor jou. Ja. En het klonk allemaal hartstikke leuk. En er is helemaal doorgezaagd iedere keer van, het over hartstikke goed antwoord op. Dus ik had het thuis al over. Ik zei, fuck, wat doen we er dan nou mee? Zak wat, ik zei, op een gegeven moment gezegd, ja, weet je, volgens mij wat je allemaal wil, kost best wel veel geld. Ik zei, dat hebben wij niet, heb jij ook niet. Ik zei, hoe gaan we dat doen dan? Ik zei, nou, geef maar gewoon deel van het bedrijf, dan doen we wel gewoon mee. Nou, dat is goed. En zijn we begonnen, dat was in 2015. Ja. En toen, Want wat was toen het verhaal waarmee je zeg maar, aankwam? Nou, ik wou eigenlijk een keer wat voor mezelf. Ik had op zich een prima baan. Ik was logistiek manager bij een groot internationaal bedrijf. Maar ik wou wat voor mezelf doen. En ik was al een beetje bier aan het brouwen. En ik bezocht heel veel bierfestivals. En ik wou ook een keer een festival organiseren. Een groot rockfestival. Dus ik denk, nou, als we dat nou kunnen combineren. Een bierfestival met bandjes. Dan is dat een begin. En dan kunnen we het zo langzaam opbouwen. Dus toen had ik op een gegeven moment een heel plan. Ja, bijna een communistisch vijfjarenplan. Met ook vijf ideeën wat ik wou. En dat heb ik aan Mark uitgelegd. Waaronder dus ook uiteindelijk een eigen brouwerij. Ja. Ja, en blijkbaar was mijn verhaal wel geloofwaardig. En was het toch minder luchtfietsen dan die had verwacht.
Dus ja, daar heb ik in eerste instantie heb ik daar mijn spaargeld ingestoken. Mm. Dus die rekening was leeg. Ja, dan moet er op een gegeven moment wel geld binnenkomen. Ja, zo is het eigenlijk gegaan. Toen heb ik in 2014 een beslissing genomen om te stoppen met mijn baan en om... met Stanislas Bruskovic, die naam hadden we toen nog niet. Nee, want laten we eens even, want die naam, want die heeft, want jij, jouw tweede naam is Stanislaus, toch? Ja. Maar en Chin, achternaam, Enschede, dat klopt van alle hand dingen, kloppen er niet in mijn... Zeg mooi, maar, hè? Een kortsluiting in mijn hoofd, zeg maar. Chin is op zich een Twentse naam. Ja, is dat een Twentse naam? Nee. Nee, toch? Nee. Maar vertel eens, hoe zit jouw naam in elkaar? Chin is Chinees. Ja. Ik heb ook nog Chinese voorouders. Mijn vader is Surinaams. Mijn moeder komt uit Achterhoek. Dus waarschijnlijk heb ik iets meer daarvan. En waar komt Stanislaus dan vandaan? Dat weet ik eigenlijk niet. Ja, ik katholieke achtergrond. Stanislav schijnt een Poolse heilige te zijn. Hmm. En heeft zelfs nog iets met bier te maken. Maar katholiek, dan ben ik gewend, dan heet je met je tweede naam Johannes of Maria. Ja. Of zo, maar geen Stanislav. Maar wie heeft het verzonnen? Ja, mijn ouders leven allebei niet meer, dus ik kan het niet meer navragen. Dus ik werd er vroeger mee gepest, vooral door mijn broer. Dus ik heb dat altijd verdrongen, dus ik heb het ook nooit willen weten wat vandaan. Slashaus. Ja, en nu heb je er een merknaam van gemaakt. Nu heb ik er een soort van geuzennaam van gemaakt. Ja. Jullie doen best wel een aantal dingen, hè? Jullie brouwen bier, je bent op een vliegveld, ben je dingen aan het doen. Ja. Dat festival, vertel eens, waar staan jullie nu? Ja, eigenlijk is het businessmodel niet zo heel ingewikkeld. We moeten zoveel mogelijk bier verkopen. En als we zijn nu nog Gypsy Brew, hè? Dat betekent dat wij zeg maar onze productie zeg maar voor de landelijke distributie, dat we dat buiten de deur doen. Want we kunnen gewoon nog geen eigen brouwerij financieren. Ja. Dus we moeten gewoon zorgen dat we heel veel van ons eigen bier verkopen. Zodat we uiteindelijk een eigen brouwerij kunnen bouwen. Zodat de kostprijs omlaag gaat en de bruto marge omhoog en we meer bestaansrecht hebben. En dat is een beetje winst maken. Ja, precies, toch. Ja. Toch en, wel. En eigenlijk, wat we precies doen aan dingen, dat kan jij misschien beter vertellen, hè? Over de festivals en de horeca. Ja, toen ik Mark tegenkwam, toen had ik zeg maar een droom om in principe 5 dingen te doen. Dat was bierfestivals organiseren, een bierwinkel beginnen. Dan praten we over 2015, toen waren er nog bijna geen bierwinkels in Nederland. Ja. En Mark zei al van, het is een beetje geëxplodeerd. Nou, in 2015 waren er 250 brouwerijen in Nederland. Ja. Nu zijn we 5-6 jaar later, nu zijn het er al meer dan 700. Ja, niet normaal. Ja, dus dat is bijna verdrievoudigd in die 5 jaar tijd. Ja. Ik wou mijn eigen bieren gaan brouwen. Ik was thuis een beetje aan het, hè, zoals de meeste brouwers zijn begonnen, een beetje aan het hobbybobben. Maar ik wou ook echt mijn eigen bier op de markt brengen. Ja. Dan een brewpub. Ja. Nou, die had ik op een van mijn reizen ontdekt. In 1997 al in San Francisco. Drie keer in een brouwerij eigenlijk. Zeg maar. Nou, brouwen in een brouwerij. Ja. En dus eigenlijk andersom. Ja. Doe je anders of, brouwen in een café. Brouwen anders in een brouwerij. Brouwen in een brouwerij. Anders in een brouwerij. Nee, brouwen in een café. Ja. Ik kwam daar in een café en achterin stonden een paar kleine ketels. Ja. En je kon het bier ook zo van de tap meenemen naar huis. Ja. En dat is blijkbaar in mijn achterhoofd blijven hangen op de een of andere manier. Ja. En dan uiteindelijk een grote brouwerij. Dus die 5 dingen en ook in die volgorde. Dus we hebben toen in 2015 een winkel geopend en ook vlak daarna een festival georganiseerd. Dus dat is gelukt, Vink. Dus sinds die tijd hebben we geloof ik al 11 of 12 festivals georganiseerd. Ook in Zwolle, waar we een tweede winkel hebben geopend toen. Toen hebben we in 2016 onze eerste 3 bieren op de markt gebracht. Gelanceerd op ons eigen festival in Enschede in mei. En... toen zijn we met de brewpub aan de gang gegaan, de voorbereiding daarvan. Die hebben we in 2018 geopend in Enschede, in de oude kerk. Dus daar kun je ook al zelf wel brouwen, maar op kleine schaal? Op kleine schaal, precies. Ja. Dat is onze proefbrouwerij. En daar brouwen we bier die we ook meteen op de tanks die boven de bar hangen kunnen pompen. Dus dat wordt niet in flesjes afgevuld. Dat doen we dus, als Gypsy. Je kunt dus supervers drinken. Ja. De volgende stap is om... waar we nu mee bezig zijn, wat meerdere locaties te hebben waar we zelf kunnen tappen. En we verkopen natuurlijk ook aan supermarkten en slijters landelijk. Om dat volume omhoog te krikken, zodat we op een gegeven moment ook een eigen brouwerij kunnen bouwen. Hoe is jullie rolverdeling? Nou ja, Mark dus met zijn bureau, die doet vooral de marketing en het concept verder uitwerken. En de aankleding, zeg maar. Mm-hmm. Dat doen we ook wel een beetje samen. En ik ben vooral van de bieren. Ik ben de brouwer. Ik bedenk de recepten. Ik doe de festivals. Het gezicht naar buiten. Inhoud, vorm? Mag ik het dan zo een beetje zien? Zeg maar? Dat is niet helemaal waar. Sommige dingen overlappen ook wel. Want ik denk ook wel over de vorm na, zeg maar. Ja. Maar dat ligt... Ongevraagd vooral ook. Vooral ongevraagd. ventileer ik mijn mening. Ja.
Maar goed, ja, mijn naam staat ook op de gevel, dus dan weet ik wel dat het een heel klein beetje bij mij past natuurlijk. Dus, ja. En de echte zakelijke businesskant, waar ligt die van? Want er gaat best wel geld onderhand in om, kan ik me voorstellen, toch? Ja, in zo'n bedrijf. Wat, hebben we het over tonnen, miljoenen, waar hebben we het over? Vorig jaar zaten we al over 1 miljoen. Ja, dat bedoel ik. Dus dan heb je, het is wel handig als je iets van een, iemand die de bedrijfsmatige kant aanstuurt. Hoe zei je dan ook? Wie doet dat dan? Ja, dat doen we ook een beetje samen. Echt waar? Ja. Zo tussen de bedrijven door, kijken ze nu en anders naar de spreadsheet? Of hoe werkt dat dan? Je hebt 24 uur per dag. Ja, dat snap ik wel. Nee, maar weet je er genoeg van, bedoel ik? En heeft het je interesse? Nee. Nee? Nee. Nou, je weet er natuurlijk wel wat van, hè, vanuit je studie vroeger. Het principe is niet zo moeilijk, maar het is vooral een tijdskwestie. Maar heb je wel eens aanvaring ook? Ja, aanvaring is misschien een te groot woord, maar we hebben wel af en toe meningsverschillen. En hoe gaan jullie daar dan mee om? Nou ja, ik ben misschien ook af en toe wel wat conservatiever, ook qua geld uitgeven. Dus ik let best wel goed op onze kas, zeg maar. Ja, Mark is toch wel meer de marketingman. Die denkt van ja, maar dat is investeren, dus dat is belangrijk en dat komt wel terug. Ja, maar ja, je moet wel eerst uit kunnen geven. Dat botst af en toe. Maar botsen is misschien ook al te veel gezegd. Op zich valt het eigenlijk wel mee. Daar zoeken we consensus. Dus daar komen we eigenlijk tot nu toe. We hebben daar nooit echt. Het is niet dat jullie met z'n tweeën zoiets hebben van, we missen in de balans met z'n tweeën om dit bedrijf aan te sturen, missen we een ingrediënt of zo? Vooral aan de financiële kant. Ja. Hè? Want dat kost nu gewoon heel veel tijd. En die tijd die kun je niet steken in de nieuwe ideeën die je hebt. En, dat zei ik net ook al, we hebben zoveel ideeën die we graag verder willen uitwerken. Ja, het ruikt een beetje, of tenminste, het ruikt, dat is heel fout. Het klinkt een beetje als van, het zou handig zijn als je een soort van finance operation-achtig iemand erbij hebt, die gewoon gefocust is op het efficiënt runnen van de tent, de finance bijhouden, zodat jullie meer. Dat doen we ook wel van grotendeels zelf. En op de achtergrond hebben we wel iemand die echt op de grote lijnen, zeg maar, meekijkt. Ja. Waar we ook wel, weet je, nu is het natuurlijk heel gek, want nu is het, dat is eigenlijk misschien het hele vervelende situatie. We zaten ook alleen maar in groei. Ja. En we hadden binnen een jaar, ondanks dat we geen ervaring hadden, hadden we ook die brewpub, hadden we gewoon winstgevend. Ja. En met zo'n grote investering, zonder ervaring, dat was best wel knap eigenlijk. Dus alles zat in de groei. Aantal hectoliters ging vrij snel. En dan kwam corona. Nu ben je eigenlijk alleen maar aan het recupereren. En dus het is niet zeg maar de tijd zoals het zeg maar zou moeten zijn. Nee. Maar om even terug te komen op jouw vraag. Wat jullie bij jullie gaan doen in het centrum van NCA? Nou, wat we misschien wel kunnen zeggen, we hebben nu... Zeg nou toch gewoon... Nou, dat is misschien wel kan ik wel zeggen. Dit is de manier een beetje hoe wij. Wordt er na 1 juli uitgezonden? Ja, wat mij betreft kunnen we dat bij deze afspreken. Oké. Okay. Geen buiten mijn buurt praat, nu boeit niet. Weet je, je ziet zeg maar dat alles wat. Wij proberen heel erg vanuit concept te denken. Ja. En als mensen zeggen van, vind je niet spannend wat jullie allemaal doen? Nee, want we maken bier wat we zelf lekker vinden. We vertellen verhalen die we leuk vinden. We draaien muziek waar we graag naar luisteren. We serveren eten zoals we het zelf ook zouden kopen. Ja. En we organiseren feestjes waar we zelf naartoe zouden gaan. Mm. En daar blijven we bij. Ja. En dat onderscheidt ons van corporates. Nou, dan zie je nu dat in heel veel steden, retail en horeca is best wel lastig. Alles wat vlees nog vis is, alles wat een beetje tussenin zit. De HEMA's, de Blokkers en de V&D's van deze wereld. Ja, dat heeft geen bestaansrecht. Go big or go niche. Nou, dus er staat bij ons op het Van Heekplein, een heel groot plein. Staat zo'n heel groot pand van Hudson Bay nog. Nou, die zijn vorig jaar eerst vertrokken. Eerst V&D in. Ja. Toen is Hudson Bay erin dan gekomen. Weten we iets van de grootte van zijn pand, ja. Ja, dus dat is echt een groot pand. En daar zit twee broeden in. Die hebben een supermarkt in Venlo. Die zijn naar Enschede. Dat is ook een grensgemeente. Die gaan 5 juni eruit. Dus wij hebben gezegd van, weet je... In Venlo schijnt het heel goed te lopen, maar Enschede liep het voor geen meter. Dus als wij nou voor elkaar krijgen, dat Hudson Bay is natuurlijk ook al lang weg. Dus als wij dan nou gewoon onze Phoenix daar gewoon heel groot op het dak krijgen. En het internationale, we zeggen altijd voor de grap World Domination, hè, met een punt erachter. En we krijgen daar een Phoenix met World Domination en Klein Stanislav Bruskowitz. En we zetten daaronder, gaan we gewoon een pop-up bierkaarten bouwen. Met alleen... biergaten. En shikkertuin noemen wij dat dan. Hè? Dus shikker is eigenlijk een Joods woord, maar in Twente weet iedereen, als je gaat shikkeren, dan ga je bier drinken. Ja. En als je shikker bent, heb je te veel gedronken. Dus wij hebben ook, achter de pub hebben we een shikkertuin. Met zo'n maiboom die we uit Rosenheim hebben laten komen. Een leuk verhaal, dat is een grappig. Maar een grote biertuin moet het worden. Ja, met currywurst, Weizen en currywurst. Nou, dat weet is je... midden op de markt in Enschede, in het grote pand van waar vroeger V&D zat. En dan ga je dan naar binnen tussen de middag, einde middag, ga je eten, drinken. Om 10 uur 's ochtends gewoon zitten met een halve liter Weizen en currywurst. Ja.
En dan in eerste instantie op de marktdagen, dus op dinsdag en op zaterdag. Ja. Zaterdag is het natuurlijk helemaal vol in de stad. Ja. Ook met ontzettend veel Duitsers. 50.000 Duitsers elke zaterdag in Enschede? Ja, en als je dan op de markt hebt waar al 's ochtends om 9 uur de eerste klanten komen. En je ziet ook op sommige cafés waar nooit wat te doen is. Alleen op zaterdag zit het terras vol om 10 uur 's ochtends met Duitsers. Die daar beginnen met een biertje en dan zeg maar door de stad gaan lopen en dan eindigen met een biertje. Ja, en dan dachten wij van ja, als dat pand leeg komt, en wij kunnen daar een chique tuin. We gaan natuurlijk niet in het hele V&D-pand, nog niet. Misschien hebben we daar ook nog wel ideeën voor. We hebben daar ideeën voor. Nou, daar kun je dan nog wat over vertellen. Dan moet je dat ook vertellen. En, ja, maar dan moet je wel snel zijn, want we lopen nu echt helemaal uit de tijd. Vertel dan wat plan B is. Ja, dan maak je daar meerdere afleveringen van. Oké, dus je begint met zo'n gedeelte van het pandje. En de rest dan, die vul je met? Nou, dat is een beetje zeg maar, hoe wij denken. Dat zegt wel iets over het DNA van ons bedrijf. Ja, ja. Dus we gaan nu zeg maar, een pop-up bierkaarten willen we daar neerzetten. Ja. Dus dat is gewoon met pellets aftimmeren, grillwas erin. Zo'n blubber waar je die curry mee en dan tappen. Ja. Maar eigenlijk is natuurlijk het probleem is dat je een soort van kaalslag krijgt in de stad. Omdat al die middelmatige, die middle-of-the-road concepten, dat geen bestaansrecht heeft. Dat allemaal van die panden staan. Nou, we zijn zo'n beetje aan het snuffelen geweest. Je hebt in Kopenhagen heb je een heel groot vintage warenhuis met allerlei lokale partijen. Hè, van de yoga-juf tot vintage meubeltjes, tot aan lokaal eten, tot aan een muzikant. Kun je van alles voor bedenken. Dus ik zou heel graag willen dat wij het nu als pop-up kunnen neerzetten, maar dat het een opmaat is om samen met de pandeigenaar van gemeente Enschede of allerlei partijen om te kijken van kunnen we daar niet iets mee maken wat veel duurzamer is en wat ook zeg maar echt een toevoeging is voor de stad. Mm. Hè, want in Rotterdam heb je de Phoenix Food Factory bijvoorbeeld gehad. Weet je, dat zijn plekken waar je als buitenstaander graag naartoe wilt gaan. Nou, en dat wij dan uiteindelijk via de achterdeur verdwijnen, misschien nog een paar bierkraantjes overhouden. En dat is een beetje wat. Het gaat ook weer over delen. Dat is weer dat share or pleasure eigenlijk. Mm. Ja. En, maar wel vanuit de gedachte van, goh, wat zou zijn bestemming zijn voor zo'n pand? En we zijn toen met de Loveboat ook al bezig. Hè? Dus we hebben natuurlijk nou. Ja. Ja, zie je hem staan in zo'n wit pak zo van de Love. Ja, we hebben natuurlijk nu op het vliegveld. Ja. En we zijn al 4 jaar geleden bezig geweest met een vliegtuig. Want ook op Vliegveld Twente zit zo'n demontagebedrijf voor vliegtuigen. Dus er komen grote jumbo's, komen daar gewoon landen. Er staan er nu een paar geparkeerd van de Lufthansa. Maar 4 jaar geleden heb ik al een mailtje naar hem gestuurd van wat kost een vliegtuig? Kost een kist. Wat kost zo'n ding? Ja, een miljoen. Die wil ik daar neerzetten en daar een soort van bed and breakfast van maken of zo. Ja, en ja, dan beer café ernaast, of een beer and breakfast. En, zijn jullie nou het bewijs dat... Maar dus die Loveboat is dus een volgende stap, want we hebben ook het kanaal in Enschede. Het Twentekanaal. Ja, dat zou natuurlijk hartstikke mooi zijn als we zo'n boot daar neer kunnen zetten. En dat we af en toe naar Hengelo varen en weer terug. Maar luister eens jongens, als jullie gewoon zorgen dat die spreadsheet een beetje blijft kloppen, dan kun je toch tegen de hele wereld zeggen, fuck it. Ik bedoel, iedereen die zelf dit zegt wat ik zeg, hè, van zorg dat je er iemand bij hebt die op de rem drukt. Dat doen we ook iedere dag. Hè? Ja, maar je kan ook gewoon gas blijven geven, toch? Ja. Is dat dan een les die we kunnen leren uit dit gesprek? Dicht bij jezelf blijven. Ja? Proberen authentiek te zijn. Geloofwaardig. Ook accepteren dat je daar heel hard voor moet werken. He, want ik heb best wel. Ik heb gisteren wel wat rondjes door de kamer gelopen. Dat ik dacht van Jezus, hoe gaan we in godsnaam zorgen dat we zaterdag het vliegveld open krijgen? Ja. He, want de keuken komt morgen. Er moet nog van alles dingen. Dus ja, het zit wel vol zaterdag waarschijnlijk. Wat gelukkig mooi weer. De keuken komt morgen. Ja, ja, dat is donderdag. Ja, daarom. En morgen komt de bar. Ja. Nee, maar dat, weet je, dat klinkt allemaal heel stoer. Maar dat zijn natuurlijk wel, weet je, uiteindelijk gaan er wel mensen zitten. En die verwachten wel dat zij, als ze daar een glaasje bier of een glaasje frisdrank. Of een broodje bestellen, dat wel goed is en dat het allemaal wel klopt. Ja. En dat tot nu toe is ons dat altijd wel gelukt. Maar, maar vooral dicht bij jezelf blijven, maar ook wel groot durven denken. En dan kost het wel heel veel energie, maar dan levert het ook heel veel op. En dat is gewoon heel erg leuk om te doen. Dat is te zien, heren. Mag ik jullie danken voor dit gesprek. En ik opteer voor een aflevering 2 over. Laten we het jaarlijks herhalen. Dankjewel voor jullie ondernemersverhaal. En dankjewel voor het luisteren naar weer een aflevering van de Gouden Duo's. Bedankt voor het luisteren. En op centraalbeheer.nl/ondernemen vind je nog veel meer informatie en inspiratie voor ondernemend Nederland. Mijn naam is Ronnie Overhoff voor nu. Dankjewel en tot het volgende duo.